Van harte welkom in Tabor voor de wereldkampioenschappen veldrijden. De 66e editie van de WK veldrijden is het. Het begon allemaal in 1950 met Jean Robic en een worstenhelm. En zoveel jaar later zijn we hier in Tabor op een honderdtal kilometer van Praag voor weer een fantastisch wereldkampioenschap veldrijden. En we gaan straks zo meteen om 11 uur beginnen met de junioren. Heel belangrijke categorie waarin België een grote kans maakt op de wereldtitel. In het verleden zijn er 6 Belgen wereldkampioen geworden. Het is een categorie waarin we niet al te succesvol zijn geweest. Maar de eerste keer was in 1987 toen Mark Janssens wereldkampioen werd. In 2000 was het de wereldtitel van Bart Arnouts in Sint-Michielsgestel. Dan hadden we in 2002 in Zolder de wereldtitel voor Kevin Pauwels. Er was Pontchâteau 2004 met Niels Albert. En dan was er ook nog in Jurie Adams in Hoogleden in 2007. En de laatste Belgische wereldtitel die dateert van vorig jaar. En dat gebeurde in Hogerheide. Deze Thijs Aarts is goed op dreef, want hij won de laatste cross voor de wereldbeker. Dat was in Nome. Hij is in volle concentratie. We zijn met z'n drieën. Nederland-België. Aarts is wat weg. Thijs Aarts heeft een kleine voorsprong. Kijk eens wat hij er nog op zitten heeft. Wat is zijn tred nog altijd galant? Ja, galant in de blubber. Raf Thijs, wat voelt een vader op dit moment? Mijn hart dat klopt tegen 100 in duur. Dat is Brabasson. Daar kun je niet meer onderuit. Daar mag je een wereldkampioenentrui voor krijgen. Vlaanderen heeft weer een wereldkampioen bij de juniores. En dat is van 2007 geleden. 1 Thijs Aarts. Voor de 39e keer staat hier straks een wereldkampioenschap bij de junioren op het programma. En de hamvraag natuurlijk is wat de staat van het parcours is. Om wat duiding te verschaffen staat de bondscoach hier bij me. Rudy De Bie, de staat van het parcours van morgen, nu, 5 minuutjes voor de start. Oh ja, het is vrij hard gevroren. Er zijn sommige plaatsen waar dat er een klein toplaagje licht ontdooid is. Maar al bij al zal het heel snel gaan en vrij gevaarlijk. Dus het zal belangrijk zijn om die start goed te overleven en geen fouten te maken in de aanvangsronde. Ja, en dan denk je aan de Belgische topfavoriet Elie Iserbiet. Is dit het kampioenschap dat we niet mogen verliezen? Ja, niet mogen. Dat is een heel groot woord. Het zou hier bijzonder jammer zijn voor hem. Hij is zo dominant geregeerd dit jaar. Maar dit zijn omstandigheden die we dit jaar eigenlijk nog niet meegemaakt hebben. Hij is er een beetje onzeker over. En een hoop stress natuurlijk voor de jongen, want ja, topfavoriet zijn op die leeftijd is niet makkelijk. Hij is topfavoriet omdat hij natuurlijk een superseizoen achter de rug heeft. 20 wedstrijden gereden, 19 keer gewonnen, maar 1 keer verloren. Dat was de wereldbeker in Namen tegen de Zwitser Johan Jacobs. We gaan eens luisteren wat Iserbiet daarnet kort voor de start te vertellen had. Willy Iserbiet, hoeveel verkenningsrondjes heb je afgelegd? 3. Het lag er hard bij, dus een beetje anders dan de andere dagen, maar dat gaat ook wel. Wat betekent dat voor bandenprofiel bijvoorbeeld? Goh, normaal gezien slecht zou wel kunnen, maar ik ga toch voor in de start voor de zekerheid met grifo's starten iets rover en dat zien we wel. Maar echt gladde profiel kan ook, omdat er het ligt keihard. Dus, en smelten zal er ook niet in zitten, want het is nog onder nul. Dus, maar ja, we zien wel in de wedstrijd. De Zwitser Jacobs en de Deen Andreas sprongen over de balkjes, dat ben jij niet van plan? Nee, absoluut niet. Ik denk niet dat het cruciale punt zal zijn. De wedstrijd zal zwaar genoeg zijn en die balken zullen niet echt zwaar doorwegen, denk ik. Van wie verwacht je het meeste tegenstand eigenlijk? Ja, van de Denen en de Zwitser en dan van de Nederlanders ook. Dus het zit een beetje overal, maar... De Amerikaan Gage Hecht? Ja, ook. Dus het zijn er redelijk veel. Dus het zal een beetje uitkijken zijn wie dat er in het begin goed weg is. En... Je wil graag in de eerste ronde weg natuurlijk. Ja, absoluut. Dat is... Eigenlijk altijd mijn tactiek van elke koers, maar ja, we zien wel. Als het lukt, dan lukt het, maar als het niet lukt, dan, dan zien we wel tijdens de wedstrijd hoe dat verloopt. En ik weet al een beetje hoe dat gaat rijden, dus dat komt wel in orde. Heel veel geluk, heel veel succes. Dank u.
de tegenstanders. Daarover gaat het natuurlijk ook op dit WK. Een aantal namen zijn genoemd. Rudy De Bie, van welke hoek verwacht jij die tegenstand? Er is bijvoorbeeld de zo net genoemde Deense wereldkampioen mountainbike Andreassen. Ja, die is sterk, maar God, dat is eigenlijk een gelegenheidsveldrijder. Ik heb er heel sterke dingen zien doen in de zomer in de mountainbike. Maar in namen heeft hij een derde plaats behaald op de wereldbeker. Dus het is een jongen met veel capaciteit. En dan Jo Jacob, de Zwitser, die Elie meermaals ontmoet heeft, dus die kent hem wel. Ja, er is ook nog een Amerikaan, Gage Hecht. En dan zit je met de Nederlanders. Wat verwacht je daarvan? Goh ja, er zullen, zeker in de aanvang zullen er meer kandidaten zijn. En Elie is dan niet gewend van lang tegenstand te moeten dulden. Dus hij zal waarschijnlijk hier iets meer geduld moeten hebben en de rust bewaren. En dan is er natuurlijk ook nog de rest van de Belgische delegatie. Je zit daar met een Lander Looks, je zit daar met Han de Vos. En dan is er ook de man die tweede werd op het Belgische kampioenschap, Jappe Jasters. We gaan eens luisteren naar hem. Maar om te beginnen eerst de Zwitser met Vlaamse roots, Johan Jacobs. Johan Jacobs, jij staat tweede in de wereldbekerranking. Ben jij de favoriet na Elie Iserbyt? We zijn met een paar favorieten na Elie. Zeker ook de Deen, Sinomon Andreassen en... De Hollanders, Max Gullix en Roel van der Steen. Het parcours, jouw opinie erover? Het is, zoals het vanmorgen was, zeer snel gevrozen. Met een paar harde sporen dat erin liggen. En zeer snel, ja. Wat is het recept om hier wereldkampioen te worden? Dat is een goede vraag. En ik denk, je moet het koersverloop zien. En proberen Elie te volgen, zeker. Je bent Zwitser, maar je hebt een Vlaamse pa, hè? Ja, dat is correct. Waar ben je opgegroeid in Zwitserland? In de buurt van Zürich. Maar je roots liggen dan eigenlijk via vaders kant in? Ternat. Heel veel succes. Dank u wel. Jappe Jaspers, met welke ambities start jij zo meteen? Goh, ik denk dat Elie bijna onklopbaar is. Misschien op deze parcours is iets minder voor hem, maar ik denk dat is ook top 5 dat wel goed gaat zijn. Medaille misschien? Goh, ja, dat zou ook kunnen, maar ik denk dat ik ook niet hoog van een toren mag blazen en dat top 5 wel... Het doel is, denk ik. En wie is voor jou de gevaarlijkste niet-Belg? Gewoon niet-Belg. Ik denk dat Simon Andreassen, denk ik dat hij noemt, een Deen, die gaat ook heel goed zijn. Dus ik denk dat hij wel ook de te kloppen man is. Succes. Dank u wel. De Deen Andreassen, dat is natuurlijk een gevaarlijke klant. Die Deen Andreassen, voordeel is, of nadeel voor hem, is dat hij niet op de eerste startrij staat. Dat heeft te maken met het beperkt aantal wedstrijden dat hij betwist heeft. Dus dat is sowieso een handicap. En dan is het aan de anderen om in de aanvang zoveel mogelijk afstand te nemen van Andreassen. Voilà, we zullen zien of dat ook in de realiteit gebeurt. We zijn er klaar voor het eerste van 4 wereldkampioenschappen vanuit Tabor. We beginnen met de categorie tot 18 jaar. De junioren met de Belgische topfavoriet Elie Iserbyt. Commentaar bij de beelden krijgt u van Michel Wuits en Paul Herijgers. Veel crossplezier tijdens het veldrijden vanwege Telenet. Goedemiddag vanuit Tabor. Dit is de betere Italiaan Dorigoni. Die rijdt wel eens in de top 5, zeker top 10. Ook Sala is een Italiaan die vaak ver komt. Die zich ook weet te plaatsen in een top 10. Italianen in blok. Je weet maar nooit of de onze in blok rijden. We hebben in elk geval de topfavoriet met Elie Iserbyt. En we hebben natuurlijk ook met Jappe Jaspers iemand die uitstekend voor de dag komt. Hier heb je de jongeman uit Bonheiden. Dat is net in de provincie Antwerpen. Terwijl ik in de achtergrond Renaat nog hardop hoor praten. Maar dat gaat wel opgelost worden. Hier Jappe Jaspers. Vaak net. Niet op het podium, maar dat zou zo hier maar wel eens het geval kunnen zijn. Hè? Dit zijn juniores, dan kunnen altijd vreemde dingen gebeuren. Hier hebben we Max Gullix, die lijkt me nerveus. Dat is een van de betere Nederlanders. Op de tweede rij zien we Thijs Wolsink, waar we dan net iets minder van verwachten. Maar het zijn juniores en daar kun je vaak alle kanten mee op. We gaan eens naar een Zwitser kijken en opgelet, dit is Johan Jacobs. Zult u zeggen, dat is een Vlaamse naam. Ja, papa komt uit Vlaanderen. En dit is de topfavoriet, Elie Iserbyt. Klein van gestalte, maar groot van daden. 19 op 20. Hè? Dat is de allergrootste onderscheiding. Dan Gage Hecht. Die is een stuk groter. Dat is een podiumkandidaat bij de Amerikanen. En dit is Jens Dekker. Ook hij kan meedoen voor het podium.
Het is vaak zo dat mannen die winnen bij de juniores in de latere categorieën problemen hebben. Omdat ze vroeg doorgeschoten zijn, vroeg rijp zijn en dan wat groeiproblemen kennen. Of hun grootste groei al achter de rug hebben. Vaak moet je het op de tweede of de derde rij gaan zoeken om grote namen te vinden die doorgroeien bij de profs. De nervositeit en dan zijn we weg. En dan mag Paul vertellen hoe het parcours eruit ziet. Ja, het is wel best pittig. Het is geen diepvries geweest vannacht. Er is wel spoorvorming tot en met. En dat gaat zo heel de koers door blijven duren. Het is nog altijd onder nul. Dat wil zeggen, het parcours gaat blijven zoals je nu er kennis van kunt maken. Dus wordt dit een hoge snelheidscross? Ja, hoge snelheidscross in de eerste plaats, maar ook verraderlijk. En dat is het net wat Isser biedt, eigenlijk een klein beetje verontrusten. Hij kan overal wel zijn streng trekken, gaat daar overal hij winnen. Al. Ja, hij rijdt nu al op kop. Maar ja, dit kan wel meer dan één iemand. En dat is altijd het gevaar op een, net op een WK. Gulix is de man in tweede positie. Twee Belgen vooraan, ook Jaspers nog mee. En Schotten. Ja, en de Amerikaan ook goed vertrekken, Gage hackt. En hier de nieuwe versnelling van Iserbiet, die er meteen alle registers opentrekt en op die manier het verschil probeert te maken. Dan kijken of we Johan Jacobs ergens zien. Wel, die Zwitser, dat kan ik vertellen, niet in de top 15. Hier dan misschien 63, dat moet hem zijn, jawel, maar zijn start eigenlijk compleet gemist. Ja, en Iserbiet ondertussen vooraan. Jappie Jaspers onmiddellijk op het wiel. Iserbiet met beenstukken, met een zwarte broek aan. Wat zal het zijn? En dan Jappie Jaspers uit Bonheide die nu al doorglipt naar de kop. Gewoon met blote benen. Ja, dat is erin vliegen. Het is maar ene keer het WK, maar het moet ook te doen zijn. Hè. En het is te doen. Het is niet bar koud en er is ook geen water op het parcours. Ja, goed ingevreven blijkbaar met de juiste massage en dan kan dat wel. Je kan bezwaarlijk zeggen dat het een diepvrieswinter is. Hè. Mm-hmm. Het is niet echt, zoals je zegt, bar koud. Nee, helemaal niet. En het zal dus een parcours zijn dat de twee gezichten trekt in de namiddag. Als het zonnetje een kans krijgt, dan krijg je misschien weer een ander beeld. Dit is Alexis Bourmeau met nummer 21. Die had daar al wat last. Die stond, met andere woorden, geparkeerd. Dat is het gevaar natuurlijk. Hè? Sporen getrokken en als je dan verkeerd terechtkomt. Ja, hier is op getraind op dit parcours. En ook in momenten dat het boven nul was. En dan krijg je al heel vlug die sporen die dat diep getrokken worden. Die worden dan weer diep hard bevroren. Helemaal tegen het canvas. En dat is in dit geval een harde partij. Dat is het nummer 51. En dan zijn we bij Willem Boersma. En die komt uit voor Canada. Twee Belgen vooraan. Mooi. Iserbiet en Jappe Jaspers. Leuke naam is dat. De Jappe. En nog een van de landgenoten mee voorin. Ik zag ook dat Lander Loeks goed gestart was. Iserbiet met een van zijn befaamde versnellingen. Gage hecht hier de Amerikaan in derde positie. Die maakte er een lange looppartij van. En dan een van de Italianen. Dat is Dorigoni. Jacob Dorigoni. Die we ook mee zien glippen. Gevaarlijk voor lekker bal de bal. Ja, dat kan wel gebeuren, maar het materiaal is, ze zijn breed, de tubes. Dat scheelt allemaal veel in het lekrijden. Wordt dit bij de grote jongens, bij deze omstandigheden, een bijna 30 per uur cross? Het ziet er naar uit, in ieder geval. Maar het is toch wel echt wel opletten, hè, zoals je ziet. Jappie Jaspers daarnet een klein foutje gemaakt en dat wordt onmiddellijk afgestraft. Je ziet het zo al aankomen. Hè. Dus normaal zo is er biedt, hè. Geen volk meer rondom hem hebben. En dit is net helemaal anders. Dat is dat parcours dat het meebrengt. Ik denk dat Andreassen ondertussen naar de tweede plaats opgeschoven is. We gaan hier nog eens kijken naar een vertraagde weergave. Naar de valpartij van onze vriend Boersma, die tot de twee keer toe een knieval maakt. Is het Boersma wel? Nee, het is Ritter. Het is ook overigens een Canadees. Dat is dat nummer 73. Dat is die gevreesde Andreassen. Daar heb je hem al. Ja. Iserbiet binnendoor. Ja, maar het is een boom in ieder geval, die Deen. Ja, dat is de wereldkampioen mountainbiken en ook de Europese kampioen. Iserbiet klein van stuk. Ik dacht, gaat hij jumpen? En dat doet die Deen wel. Dat doet die Deen wel. Ja, het is nog niet perfect, maar het levert hem toch wel winst op termijn. Het lef is er. Ja, je ziet het. Beangstigende kerel. En Gulix ook goed mee. Dus met zijn drieën daar bij deze actie staken ze toch wel een klein beetje bovenuit. Ik denk dat ook Han de Vos uit Scherpenheuvel goed mee weg is. Renaat.
Ja, en ook Johan Jacobs die sprong over de balk is. En die is bezig aan een serieuze remonte. Ligt nu in de 6e, 7e positie. Daar zien we een hele snelle passage van een van onze vrienden van de Tsjechische Republiek door de materiaalpost. Wij hebben post 4, hè? Ja, dat is uitgedokterd door Rudy de Bie. En normaal, hij heeft de eerste keuze natuurlijk, omdat België altijd wel vooraan staat in die klasseringen. Maar nu was op 1 was er een gigantische ijsplek. En Rudy de Bie, pinter zoals hij is, heeft dat laten aan zich passeren en gekozen voor box 4. Hij wilde ook niet helemaal achteraan nummer 15 pakken. Is de Bie weer overpakt? Wil die Andreassen niet zomaar laten begaan? Dan zien we de reactie van Max Gulix. Die wil ook mee een stapje vooruit. Daar zien we met het nummer 53. De Zwitser, Jacobs, nummer 63. Hij is op komst. Dan wordt het helemaal internationaal en spannend daar vooraan. En dan krijg je toch weer de beter van de wereldbeker die zich manifesteert. Iserbiet, Andreassen, Gulix, Jaspers en Gage Hecht. De Amerikaan. Ze hebben veel extra lussen ingelast. Nog een pak meer dan het geval was in 2010. Ja, dat gaat iedereen niet zo graag hebben. Maar in ieder geval, deze jongens zijn daar helemaal wel blij mee in de wolken. Ja, zijn ze gewoon natuurlijk. Maar dat haalt de vaart er iedere keer wel weer uit. Dat is waar. En daar houdt iedereen niet van. Want er zijn mannen met fors en kracht en die willen alleen maar duwen en hard rijden. En als daar iedere keer terug naar dat kleinste versnellingsje moet geschakeld worden om terug in gang te trekken, dan is dat vervelend. Op heel diepe sporen hier. Bij de eerste verkenning van het parcours sloeg deze Iserbiet wat bleek uit. Omdat hij dacht van nou, dit ligt me niet 100%. Hier heb ik een paar keer bijna aan post gepakt. En dan moest ik het tempo wat terugnemen. Ik heb niet de indruk dat hij daar tot dusver veel last van heeft. Hier zitten we in de sector Vervecke, Erwin Vervecke, waar hij destijds zijn wereldtitel haalde. Onvergetelijk. Ja. 2001. Hij kwam hier naar boven, waar de renners nu naar beneden gaan. Met de hulp van de Klerk. Ah ja, dat is net voorbij, dat kleine stukje. Oh, daar wordt Iserbiet ook voorbij gereden. Eerst even een manoeuvre dat wat verkeerd ingeschat is. Met nummer 4 zien we ook Jarne Driessen opschuiven. We hebben dus inderdaad drie landgenoten die goed geposteerd zijn. Dit is nog altijd de eerste ronde. Je zou het een verkenningsronde kunnen noemen. Maar bij deze juniores gaat dat anders. Dat is meteen alle registers open. Ze rijden ook maar een crossje van om bij de 40 minuten. Al zal dat in een WK meestal toch wel wat meer zijn. Daar zag je toch al een eerste slipper. Nou, er zijn er al meer die een slippertje maakten. Vooral met het achterwiel. Duik naar beneden hier. Hoe vaak moet je hier wel optrekken? Dat houdt niet op. En iedere keer met alle gevaren van dien. Kijk naar het verschil in gestalte tussen die Andreassen en dan Iserbiet. Daar zou je gewacht kunnen maken van een oneerlijke strijd. Ja, dat gaat hem nog heel lang achtervolgen, want het ziet er niet naar uit dat het een heel grote knaap gaat worden. Renaat! Ja, Andreassen met een serieuze aanval en dan de Nederlander Max Gulix in de achtervolging. Linkbochtje hier net voor de materiaalzone met de tent, een trechtergevoel. Jacobs vierde positie, maar dat is al een achterstand van 9 seconden. En een val, de val van de Belg. Jappe Jaspers hier tegen de boarding in die bocht waar hij inderdaad makkelijk kan wegschuiven. Het is een gevaarlijke plek. Andreassen, het grote gevaar uit Denemarken, wacht niet, zet de rest onder druk. Dat wil zeggen, neemt een paar lengten en hier. Hier kom je dan in de aankomstzone waar het ook bijzonder snel gaat. En hij geeft tempo niet af en laat het niet zakken. En dan is het pikkelen om bij te blijven. Hier komen ze met z'n drieën lichtjes afgescheiden van de rest. Andreassen, Gulix en Iserbiet. Gevolgd door een drietal met Jarne Driessen daarbij. En ook Gage Hecht, de Amerikaan. Weer naar Renaat. Ja, en in diezelfde bocht natuurlijk wel in de achtergrond intussen, maar nieuwe valpartij met een Belg daarbij betrokken, Alessio Dore. Ja, recht blijven is dus de boodschap. En daar zagen we ook Gullings bijna tegen de grond gaan. Iserbiet doet er goed aan om daar overheen te gaan, geen risico's te pakken en zo snel mogelijk op dat achterwiel van die sterke Deen te komen. Die daar een gecontroleerde slip deed. Dat weet ons vriend Gulix niet te doen. Dus Iserbiet opschuiven, jongen, uit Bavikoven. En dat doet hij ook. Ja, dat is de ideale plaats. Nu kan hij alles bewonderen van die toch wel reizige kerel uit Denemarken. Kijk eens wat een rugpartij. Hoe breed die schouders zijn.
Vorig jaar haalden we dus 3 op 3. We hadden zelfs 4 man in de top 5. U hebt al begrepen dat dat dit jaar niet zo evident zal zijn. Izerbeet was er overigens ook vorig jaar al bij. En daar zien we dat die Deen dat uitstekend gedaan heeft. Ja, hij vliegt. Met zijn Ja. Die vliegen allemaal. Izerbeet heeft wel een goede bochtentechniek en is ook snel in het optrekken. Andermaal een foutje van onze vriend hier uit Nederland, van Gulix. Zouden die mannen al met die glastubes rijden? Vermoedelijk niet, maar er is toch wel wat tamtam rondgemaakt en ik ga niet zeggen hijsa. En uiteindelijk hebben ze het gehaald, want er is toch wel een behoorlijk comité aan te pas gekomen. 8 man hebben die tube bekeken. UCI-mensen. Ja, UCI-mensen en uiteindelijk goedgekeurd ook. En is iemand aan het lopen. Wat moeten we ons daarbij voorstellen? Dat is een tube en daar zou glas in verwikkeld zijn. Het is niet zo dat dat glas, dat je daarover wrijft met je handen, dat gaat je pijn doen. Ja, Jaspers. Ja, teruggezakt. Ja, maar die is daarnet bijna te val gekomen. Die zit daar in het gezelschap van Dorigoni. Hier komen we op de trap. De Deen, de wereldkampioen in het mountainbiken bij de juniores. Derde was hij in Namen, maar dat was in volle examentijd voor de zeer intelligente Izerbeet, die erover nadenkt om medicijnen, geneeskunde gaan studeren. En natuurlijk voldoende ervaring heeft bij de in het crossen. Een van de Fransen heeft een probleem. Ja. Het kan langs alle kanten komen, het gevaar. Het schuift, ketting kan eraf vallen, dus valpartijen. Sandy Dujardin. Fransen meestal goed in blok. Het zou niet de eerste keer zijn dat ze in blok een stevige prestatie neerzetten. Maar voorlopig komen ze niet aan te pas. Ik denk bijvoorbeeld aan Jouffroy en Venturini. Dat was in 2011 toen Venturini won voor de gebroeders Doubet. Loïc en Fabien Doubet. En deze jongen moet lopen. En dat is op dit snelle en lastige parcours een hels karwei. Nee. Het is voorbij. Alles draait door. En de wereld gaat voort. En dan ziet hij leuke kansen voorbij glippen. Daar moest Izerbeet tot 2 keer toe bijpikkelen. Ja, het is keer op keer. Hij heeft overschot. Hij heeft nog een zee van tijd ook. Maar in ieder geval, hij zit het niet echt goed in het zadel momenteel. Renat. Nou, weer naar de balken en dan zien we dat de Deen toch weer een voorsprong neemt op Eli Izerbeet en gaat hij opnieuw springen. Jawel hoor, hij doet het zoals op training en dat is dan toch een onmiskenbaar voordeel. Want kijk, nu kan hij doortrekken en Izerbeet moet dan op de fiets springen. En zo slaat de Deen een groter gaatje, maar Izerbeet geeft niet af en boven slingert hij zich naar het achterwiel van de Deen. Maar is er nog niet hoor, toch een seconde op 3-4 achterstand. Hek hier de Amerikaan derde, Gullix is vierde en dan zien we hier Jarne Driessen opheffen. Jarne Driessen uit, wat dacht u? Lille. En daar een slipper van een van de Spanjaarden. Van Junquera. Dat gaat er niet op beteren. Als het straks nog een klein beetje warmer wordt, dan gaan we nog wat beleven. Ja, dat voordeel van die sprongen. En dan denk je natuurlijk ook aan de jumpers bij de profs. En waarom niet bij de meisjes? Mm-hmm. Als ik er daar niet te veel toe in staat bij de vrouwen. Het zijn er nog 2 waar het om draait nu. Nog altijd een klein verschil van een paar seconden. Maar het is wel iedere keer de Deen die druk zet. Ja, het is niet te geloven. Alsof hij betere grip heeft. Izerbeet natuurlijk altijd maar terugkomen. Dat kost krachten. Hoe lang gaat hij dat nog volhouden? Heeft natuurlijk wel het voordeel van de ervaring. Maar dit kost krachten. Hè. Dit is echt knokken om terug in dat wiel te geraken. Maar je hoorde het van de bondscoach. Mm-hmm. De Bie Andreassen is een gelegenheidscrosser. Misschien heeft hij wat meer frisheid ingebouwd. Dan zien we echt. Dan zien we Gulix. En wie komt er daar dan aan? Was dat Driessen? Ik meen van wel. Hij gaat er terug bij. Spartelen. Hier in die pochtjes moet hij zijn voordeel halen. Ja. Al doet de Amerikaan dat ook goed. Wat zeg ik, de Deen? Ja, als dat een mountainbiker is, dan kan hij toch wel behoorlijk goed crossen. Hier hij kent alle knepen van het vak. Hecht, dat is ook zo'n boom van een vent, ook Gulix. Dat is ook 1,5 kop groter dan onze landgenoot Izerbeet. Uit de Bavikhoven, de West-Vlaming. Maar die is uitermate behendig. 5 keer op rij Belgisch kampioen. Dat wil zeggen dat hij ook als eerstejaars bij de juniors Belgisch kampioen werd.
Hij vraagt ook niet om over te nemen, vraagt niks. Blijft maar duwen. Andreassen dus. Maar dat moet toch stilaan op de zenuw gaan werken dat Isebiet bij hem blijft. Wat doet hij daarmee? Hoe gaat hij daarmee om? Of anders krijgt ook Isebiet het op zijn zenuwen dat hij toch maar altijd blijft doorduwen, de Deen. En overal, u ziet dat waar die spoorvorming is van de trainingsdagen, van de voorbije dagen, de trainingsritten, dat het altijd opletten is dat je niet in dat foute spoor terechtkomt, want dan riskeer je om stukken te rijden. Plak nu wat dichter op dat wiel. Dat is goed. Dat is hoopgevend zelfs. Klein beetje dichter erbij. Het hoeft er niet op te zijn, want het kan snel gebeurd zijn, een valpartij. Maar is dit niet gewoon, hè? Nu kan hij wel een duel aan, maar doorgaans rijdt hij van de rest weg. Ja, er is niemand meer te zien, hè, nu op dit moment. Hè. Je mag gaan rijden of gaan crossen waar je wil met Isebiet. Dat zou een valpartij van een van de onze. Dat is Driessen dan. Die stilaan aan het terugkomen was en mogelijk weer kandidaat was voor het podium. Daar weer een slipper. Eén keer schuiven en dan begint de ellende. Renaat. Wat seconden goed maken, het zijn er bijna vijf. Maar de Deen is ook niet perfect en zonder foutjes hoor. Isebiet moet nu vooral kalm blijven en dat weer geleidelijk aan dichtrijden. Maar dit is toch een eerste kloof van betekenis. De Amerikanen is hier de derde op 13 seconden. Gulliks is vierde op 17 seconden. En Driessen, ja, na die valpartij, die zijn we voorlopig bijster. Dan hebben we in beeld een belangrijk moment gemist. Goed dat jij het zag, Renaat, want inderdaad, je hebt dan nu plots een bres van ruim 50, 60 meter. En ik ook zie nog dat Isebiet binnenrijdt. Ja, ook nog de post binnen. Dat kost nog eens extra seconden en ja, daarmee is eigenlijk de kerel gaan vliegen. En daar een foutje of wat roept hij daar nog na? Ja, wou nog wat informatie meegeven, maar dat is moeilijk. Zo lawaai in die materiaalpost. Iedereen staat daar onder stress. En dan gaat deze Pong, die natuurlijk ook maar al te graag wereldkampioen zal worden in de cyclocross, niet wachten. En dan staat Isebiet onder druk. Dan is het achtervolgen geblazen. Nog drie ronden. Nog drie ronden. Op 9 seconden wordt hij daar dan plots gezet. Dan Hecht op 13 seconden. Dan Gulliks op 16 seconden. Dan komt daar onze jongen die ten val kwam uit Lille, dat is Driessen. En dan zit ook uitkijken naar Jappe Jaspers, ook al ten val gekomen. Komt hij daar nu aan, dat is hem ook, met de ellebogen wat uiteen. Daar komt dan Wolsink, dat is een beetje een verrassing. Alhoewel, dan hebben we Kennel, een van de betere Fransen. Die moet op plaats 8 zitten. En dan gaan we naar Jens Dekker en die brengt Dorigoni mee uit Italië. Dat is de top 10 die vol is. Of was het Van der Heijden? Ik dacht Dekker te zien, maar daar zeggen ze Van der Heijden. Goed, Sala op 11. Wat gebeurt er vooraan? Nog altijd Andreassen. Ja, dat is hij. Uiteindelijk is dit een intervalparcours. Ik heb de indruk dat het bij Isebiet wat breekt. Ja, het is alleen maar de vingers kruisen en hopen dat hij op die nieuwe fiets dat hij nu heeft, dat het daar beter op vlot. Renaat. En ik hoop dat dat beter gaat zijn. Dat was de enige reden van de wissel, andere bandenkeuze? Andere bandenkeuze, ja. En wat is die nu gewisseld? Hij is veranderd van Grifo naar Rino. Omdat het te veel slipte? Omdat het S-golf te veel naar zijn ding en dat is een goede keuze, denk ik. Dankjewel. Gaat hij dan die snelheid nog halen? Ja, maar hij zal dan toch wel echt het grootste probleem hebben bij het bochtenwerk. En dan is die Rino waarschijnlijk ietsjes beter. Maar de grote snelheid halen, dat is iets anders. Ja, en dat er zijn nogal wel wat rechte stukken. En die tellen natuurlijk ook mee. En dan is daar de snelheid inderdaad wel wat meer weg. Omdat Rino's natuurlijk veel meer in die grond bijten. Weer eens kijken in de achtergrond naar Gulliks. Dat is de man in positie 4. Die jacht dus op Hecht, op de Amerikaan. En Isebiet zit niet veel verder. Daar heb je Hecht. Ja, dat waren er drie in één beeld nog net.
Maar ga er maar vanuit dat straks in de slotronde en in de op één na laatste ronde dat de verschillen nog een stuk groter zullen worden. Want mede door de snelheid is dit wel een parcours dat afpeigert. Maar daar heeft deze knaap weinig last van. Simon Andreassen. En dan maar hopen dat daar Iserbiet al verschijnt en die moet daar nog boven de bocht pakken. Het wordt niet echt veel groter nu. Dus altijd blijven hopen. Blijven hopen. Dat moet in topsport Renat. Ja, hij wou Grifo's, maar wat is er nu gebeurd? Hij heeft geen Grifo's gekregen, want die fiets stond nog niet klaar. Dus hij rijdt nog altijd rond op Rino's, op dat schoeisel waarmee hij eigenlijk niet wil rondkarren. En zo is het een al maar verder aan het uitlopen. Hier komt Andreassen in de materiaalzone. En dan is dat toch al een materiaalzone voorsprong. Dat begint te tellen. Zeker als Iserbiet dan ook nog een foutje maakt daar bij het binnenrijden van de materiaalzone. Even een slippertje. En is het een alweer op weg naar de balkjes om te springen. Jawel, nog de top hier meenemen, want de voorsprong wordt nu toch echt wel onrustwekkend op dit snelle parcours. Hier komt Eli, de West-Vlaming, op 15 seconden. Het was een misverstand, Paul. Ja. Leg dat nu eens uit. Ja, hij is behoorlijk lastig. Hij had gehoopt om een fiets met Rino's te krijgen, zoals Danny De Bie dat eigenlijk aangaf. Ja. Maar dat is niet gebeurd. Hij zit nog altijd wel op die Grifo's te rijden. Dat wil zeggen dat hij nog eens een halve ronde moet gaan rijden vooraleer dat hij het materiaal krijgt waar dat hij zo naar snakt. Maar dat is nog een heel ander verhaal natuurlijk, want hij heeft het nog niet en hij zit daar zo op te wachten. En hij heeft niet gewisseld daarnet, want dan zou hij in principe weer moeten binnengereden zijn. Ja, maar ze hebben nu wel de juiste informatie gekregen. Dus er was iemand naar de nadar gekomen en hij heeft de juiste informatie nu uiteindelijk meegegeven. De eerste ronde legden we af in 8:21, de tweede in 8:15. Dat is een gemiddelde van 22,6. We zijn bezig met juniors, dames en heren. Dus als het dan toch niet naar de 25-26 gaat, dan heeft dat vooral te maken met het niveauverschil. Het is voortdurend op en af. Je hebt alleen maar een vlaktezone hier in de buurt van de aankomst en onmiddellijk na de aankomst waar hij naar het laagste punt van het parcours duikt. Wou de koploper nog wel eens zien, want er was een aanleiding om te gaan slippen, maar uiteindelijk zit het wel snor. Ja, ook blijkbaar in het hoofd. Kijk, wat een beer, net tombonen in de pruimentijd. Wel, ik denk als hij zich opricht dat we dicht bij de meter 90 komen. Ja. Maar kan hij dat tempo vasthouden? En kan hij weer naar een hoger tempo? Wordt natuurlijk ook op zijn beurt onder druk gezet. Door Hecht. En door Gulix. Driessen niet meteen meer in zicht. Ja, we mogen hopen, maar dit is zo goed als voorbij. Daar komt Hecht nu bij, Iserbiet. En die kijkt eens even. En die denkt van, oh, dat is het mannetje dat ik nooit kan volgen. En die krijg ik hier nu te pakken. En zou die het beste gehad hebben? Dan moeten we rekenen op de West-Vlaamse verbeterheid. Kom aan, Eli. Want die hechting kun jij wel aan, hè? In normale omstandigheden. Ja, maar het vlot van geen meter meer. Als ook de tweede nog voorbij komt stormen. Mentale veer wat gebroken. Ja, ja. En het is al van gisteren bezig. Hè. Misschien wel van eergisteren. Dat parcours. Dat contact met dat parcours. Ja. Wat een klapje geeft. Een mentaal tikje. Van, hij was die hier niet voor mij. Hij was niet gerust in de zaak. En je ziet dat. Hè. Dus hij zwalft van links naar rechts. Zeer moeilijk om die fiets onder controle te krijgen. De start was nogthans voortreffelijk. Meteen naar de kop zoals we dat van hem gewoon zijn. En won drie van de vier wereldbekermarsjes. Alleen dus in name moest hij het onderspit delven. Maar dat had dan vooral te maken, zoals ik al zei, met die examenperiode. Nog even volhouden. En over een minuutje kan hij dan uiteindelijk die fiets krijgen waar dat hij toch naar Maar gaat dat nog helpen? Gulix er ook voorbij. En dan zo'n hele lastige helling. Waar je dan toch al merkt dat de vaart wat minder is. Dat het wat moeilijker is om naar boven te klauteren. In het wiel. En meeschuiven en niet meer voorlopig aan die eerste plaats denken, want dat is al zo ver weg. Als je dat parcours nu netjes in beeld krijgt en je ziet dat het een en al slippen is naarmate de wedstrijd vordert, wat denk je dan voor de toestand morgen namiddag? Ik denk in de eerste plaats eraan Van Aert.
Ik niet 100%, nog altijd niet als ik dit zie. Dus daar houdt Wout ook niet echt van dat schuifgedoe. En van dat korte optrekken altijd maar. Maar ja, Van der Poel, hè, dat gevaar van net over de grens. Hij woont dan wel net voor de grens, maar... Dit moet hem wel liggen, hè? Ja, dat gaat hij, daar gaat hij over vliegen, hè, over zoiets. En naar het schijnt doet hij rot nerveus. Van der Poel. En dat wordt dan meestal als een goed teken beschouwd. We zijn op 2 ronden van het einde. En ja, wie houdt deze bonk nog tegen? Ja, hij is in staat om alleen het podium te vullen. Daar gaan we niks meer te zien zijn. Renaat. Ja, het ziet er niet goed uit voor Ezer Bitte. Eens kijken wat hij nu gaat doen bij het binnenrijden van de materiaalzone. Gaat hij opnieuw voor een nieuwe fiets? Jawel hoor, kijk, ommetje. Maar wat is het probleem? Het is nog altijd niet de fiets met de gewenste banden. Dus dat moet frustrerend zijn. Hij gaat een nieuwe fiets krijgen. Kijk, de mechanicien hoofdschuddend. Ezer Bitte krijgt een nieuwe fiets. Dat gebeurt op 43 seconden van leider Andreassen. Hij gaat het kampioenschap en misschien zelfs een medaille verliezen door de verkeerde bandenkeuze. Wat denk je, Paul? Dat komt goed. Hij gaat nu zijn zin krijgen en hij gaat dat proberen recht te zetten. Terug er naartoe. Hij moet ook nu op een ander tempo gaan rijden. Dat wil zeggen dat hij niet meer naar de Deen moet gaan toerijden. Het is maar een Amerikaan en een Nederlander. Ja, dat moet hij proberen voor ogen te hebben nu. Dus Ezer Bitte in positie 4. En dat is toch al op, zie ik dat goed, 43 seconden van de Deen Andreassen. En Wolsink zit op 5, op 54 seconden. Dan gaat Van der Heijden passeren op 1 en 3. Dat moet hier gebeurd zijn. Oelalalala. En dan komt hier Jappe Jaspers. Dat is een eerstejaars. Dus daar mag je nog een pak van verwachten. Die mag volgend jaar nog eens komen meedoen bij deze categorie. En niet vergeten, de jongen uit de Bonheide. Renaat. De juiste banden voor Ezer Bitte zijn aangekomen. Hans van Kasteren haalt ze persoonlijk uit de verpakking. Hans, dit moet heel erg zijn voor jullie. Ja, dat is gewoon een foutje. Daar hadden we mensen hier moeten hebben staan. En ja, de Tom Wielen verliest de dadelijke WK. Dus, en zeker het podium, ja. Dat is gewoon, ja, dat is niet goed. Daar moeten we met andere wedstrijden mee leren, denk ik. Hoe is dit kunnen gebeuren? Want een paar wielen, ja, zoveel plek neemt dat uiteindelijk niet in, hè, om mee te nemen naar de materiaalzone. Nee, wij winnen vanmorgen. De baan is zo veranderd. De baan is zo veranderd. En de baan is zo veranderd dat hij minder vanmorgen zelfs met sliks te rijden. En nou, ja, dat kan al helemaal niet. Maar de baan is zo veranderd ten opzichte van gisteren. Dat is het probleem. Okay. Ja. Jammer, dankjewel. Ja, dank. Goudje, dan mag je eerder gewacht maken van een blunder. Maar goed, aan deze man tornen, nee, dat zie ik niet zitten. Daarvoor is deze Andreassen toch wel te sterk. Ja, als dat nog moet gaan gehaald worden aan de mobiloom, zoals dat nu waarschijnlijk het geval was, ja, dan is dat een kleine fout. Een blunder, zeg maar, zoals jij dat verwoordde. Nog uit de banden zakken? Ja, dan moet je gaan halen nog en van die toestanden. Dat, of uit de wiel zakken? Dan mag dat parcours nog veranderen. Hè. Dan moet je mee bezig zijn tot en met. Het is laat dat het ons begon te dagen dat Simon Andreassen, die is één keertje mee kwam doen in de wereldbeker. En dat was dan in Namen, waar hij derde werd. Waar we dachten van, nou ja, dat zal misschien een toevalstreffer zijn. Maar toen kwam die notie, oh, wereldkampioen mountainbike, Europees kampioen mountainbike. Mm-hmm. Opgelet, dat is een allrounder. Terwijl ik toch de indruk heb dat Ezer Bitte daar toch nog niet afgeeft. En die twee nog altijd binnen schot houdt. Daar gaat hij naartoe kruipen. Als hij zijn pedalen mistravindt, ja, geraakte er moeilijk in. Maar ik zie dat wel graag, dat terugvechten. Trappenpartij. En dan... Allee, vooruit man, kom op. Klein beetje vals pot omhoog. Karakter. Moet van de eerste keer juist zijn of je zit in de problemen. Van dit soort toestanden moet Lars van der Haar ook houden. Het doet me ook wat aan Valkenburg denken. Een paar steile stukjes, maar je bent er wel redelijk rap vanaf. Dat zijn er dan al twee die dat gaan meespelen. Wat bedoel je? Twee Nederlanders. We moeten een vuist maken, een blok vormen. Ik ben over Van der Haar bezig en jij over deze cross. Nee, over Van der Haar. Ah zo. Van der Poel, Van der Haar, dat zijn er dan al twee. Nou, ik dacht aan Gulix en Wolsink. Nee. Die zijn hier bezig. Maar dit wordt dus een belangrijke fase, dat ziet u al. Hè? Dat springen en dat optrekken hier. Oeps, Renaat.
En een val van Iserbiet buiten beeld in de afdaling. Is er nog een schuiver geweest net voor zijn eerste passage in de materiaalzone. Maar hij bikkelt nog altijd voor een medaille. Misschien dat hem dat een mentale boost gaat geven als hij zo meteen eindelijk de fiets met de juiste banden gaat krijgen. Want dat gaat gebeuren. Adrenaline opstoot, maar op dit parcours zo vaak moeten wisselen, lijkt nergens op. Evident is om als topfavoriet van start te gaan. En zeker niet bij een reeks als die van de juniores. Ja, dat wordt alsmaar maar moeilijker om als topfavoriet het waar te maken. Je kan nu niet zeggen dat deze, dat die Gulix en Hecht, dat dat ultra-piekers zijn. Hè? Het zijn ook mannen die het hele seizoen door vooraan meegeknopt hebben in een categorie. Ja, zeker weten. Je hebt de crossen laten liggen. Met hem is dat anders gegaan. En dat gestalte van Hecht, dat is ook niet het model om over dit soort parcours te rijden, maar hij zit er wel op de juiste plaats. Je kan niet zeggen dat deze Andreas een schone coureur is. Het is geen lust voor het oog, maar hij gaat wel vooruit. Mm-hmm. Het doet me wat denken aan Tijmen Eysing. Ook groot, wat log, stoer. Die reed ook alles aan Vlaarde in hoge rijden 2009. Maar daar kwam dan achteraf niks aan. Nee, deze knaap kan toch wel alle kanten nog uit. Hè. Het zou me niet verbazen dat dat ooit een klassieke renner zou kunnen worden. Of een gewichtheffer. Ja, zo'n echte beer om over de kasseien te dokkeren. Oh ja. Gulix wil van de Amerikaan af. Maar Hecht laat dat niet zomaar gebeuren. En daar komt dan toch weer onze kleine man uit Batenkoven tevoorschijn. Ja, als hij een sprintje kan trekken tot boven, dan komt hij misschien weer wat dichter. En dan heeft hij weer hoop op een podium. Er zit wel pit op nog. Ik ben benieuwd naar het volgende verschil. Het verschil tussen Andreassen en de rest. Voor een goed begrip, die rijdt 1 à 42 seconden voor de achtervolgers uit. Maar er staat hier op dat bord, boven de streep, en één, nog een ronde speed, hè. Ook dat is de realiteit. Het gaat bij juniores razendsnel. Dat is namelijk ook het leuke in de cross. Dat het allemaal afhangt van momentopnames, dat het allemaal zo razendsnel voorbij is. En dan maakt geen fout aan de pol. Weinig of niets. Als je dit zou zien onder de loepen, beangstigende sporen, maar geen problemen voor deze Ras echt een mountainbiker, maar u nu ook cyclocrosser. Maar van lijf moet hij meedoen bij de belofte, vind ik. Ja, dat is een behoorlijke chassis dat hij heeft. En in de modder zou dat problemen opleveren. Maar hier komt weer naar de medailles toe. Dat zou mooi zijn dat hij daarbij geraakt. Eerlijk wezen, ik heb een moment gedacht, gezien de nivellering bij de vrouwen, misschien gaan we wel voor vier keer goud. Nou, dat mogen we dus vergeten. 41 seconden is nog altijd het verschil. Andreassen rijdt nog altijd 41 seconden voor deze mannen uit. 49 seconden voor Iserbiet. Nee, gaat hij bovenrijden nu? Iserbiet. Dat zou leuk zijn, dan komt hij op het wiel. En dat is de aansluiting dan? Dan komt hij op het wiel en dat is dan dankzij die Rino's. Ja, en ze kijken mee, de profs en de vrouwen en de belofte. Het is misschien een aanwijzing. Schuiver van Gulix. Ja, die weet natuurlijk als geen ander, als laaglander, waartoe Iserbiet in staat is. Iserbiet die ook vorig jaar al meedoet, of meedeed. In hoge rijden werd hij zevende. Van de man die toen zesde werd, Jacobs, de Zwitser, geen spoor. Vanwege veel ellende in de beginfase. Iserbiet is erbij. En nu nog recht blijven dan, want hier komen een paar venijnige, smerige bochten. Medaille rijp. Dat is weerbaarheid, Toren, dat zie ik graag. Ja. Daar word je beter van dan een wereldkampioen. Want dat is een karakterventje. Weet je nog de cross in Ronsen, waar dat hij nog anderhalve ronde moest rijden met één schoen? Een paar slechte omstandigheden. Maak het maar waar, hij deed het. Maar kijk eens wat een tempo hier Simon Andreassen nog ontwikkelt. Jongen, jongen, jongen. 8.34 zie ik daar staan. Dat heeft alles te maken met het feit dat dat pelletje, dat altijd maar wat meer slipperig wordt. Renaat.
Hij is bij de Amerikanen gekomen. Eli Iserbiet heeft nu bijna het brons virtueel te pakken. Hulix komt hier voorbij op 41 seconden. Riscanto die bochten hackt ook de Amerikaan met Iserbiet die letterlijk aan het wiel kleeft nu. En die echt wel een mentale boost heeft gekregen met die andere eindelijk de juiste banden. Ja, dat heeft verschrikkelijk waard. Stel je voor dat je dat hele terrein op moet gaan overcrossen. En die kan je verzekeren, de campers waarin die wielen stonden, dat is nog een heel eind. Hè. Ja, dan spreken we bijna over 300 meter. Aan de ene kant is dat een grote luxe om zo dicht bij het parcours te liggen. Maar als je dan tubes nodig hebt, ja, dan is het nog een heel ander verhaal. Maar een tweede plek zit er nog in. Andreas en Gullix, Iserbiet Hecht. De traagste ronde hebben we dus net gehad, de vierde. En hier komen we met nummer 5 over de streep. Dat is Wolsink. En hier zitten we in de wisselzone met Mike van der Heijden. Lang en opgeschoten van ter Stegen, de man die in hoge rijden tweede werd, geen spoor. Wat laat hij daar heel snel zijn fiets achter. Ja, daar kan hij toch nog wel wat problemen mee op zijn nek halen. Dat is iets te ver. Dan zien we ook Jappe Jaspers, dacht ik, binnenrijden. En hij, bij wijze van spreken, pompt zich weer van helling naar helling. Maar het leuke is dat hij ook op die tussenstukken dat tempo niet laat zakken. Ja, en hier een slipper van Hecht. Dus dat is voor Iserbiet een gouden zaak met het zicht op een medaille. Zo werkt het. Het leed van een ander, weet je wel. Mm-hmm. En vallen zonder om van de fiets te komen. En nu op weg naar de Nederlander. Max Gullix. Het gaat hem beter, hè? In ieder geval, hij rijdt er recht naartoe. De derde van de wereldbeker. Iserbiet won de wereldbeker. 3 op 4, weet u wel. Jacobs werd tweede en Gullix derde. Dekker vierde. Die komt ook in een stuk niet voor. Renaat. Andreassen die vertraagt zelfs niet, ondanks het feit dat de wereldbeker, de wereldtitel gewoon binnen is. Hij zal de trappen voorbij en de rest volgt op bijna 3/4 minuut. Mooie strijd nu voor het zilver tussen Gullix en Iserbiet in de aanloop daar aan de overkant richting trappen. Kijken of Iserbiet nu gebruik gaat maken van het relief in het volgende stukje parcours om de Nederlander voorbij te gaan. Met een verstikkende tweede ronde heeft Andreassen het verschil gemaakt. Hij heeft daar een rondetijd neergeplakt van 8:15. Daardoor heeft hij de afscheiding gemaakt en heeft hij die helemaal uitgebreid. En kan hij nu zelfs met een voorsprong van 3/4 minuut enige voorzichtigheid aan de dag leggen. Al is dat zeer relatief. Alsof hij nooit niets anders gedaan heeft. Mooi de binnenbocht genomen tegen de nadars. Dat klein beetje opzoeken waar dat het niet schuift. Er is ooit één Deen geweest die wereldkampioen geworden is bij de amateurs. Tjernis. Dat was Tjernis. Ja. Dat was een kanjer, hè. Ja, keihard rijden. Dat was zo'n beetje een buitenbeentje in het gezelschap van Belgen, Nederlanders, Italianen en Zwitsers die de boel domineerden. Hier voor plek 2. Het gaat Ops. Goed. Over Gullix. En dat weet hij dat hij die aan kan. Dat gaat zelfs geen probleem meer geven. De moraal dat hij nu te pakken heeft. Straks, eindelijk zijn ding. Straks wordt de grote discussie. Wat als hij die Rino's had? Ik denk heel braaf zijn. Geen discussie. Dit is de beste. Ja, absoluut. Absoluut. Deze jongen. Ja. Nee, deze vent. In mijn ogen vandaag. Deze opgewassen kerel met zijn reserves hier over die balken springen en zo. Kijk naar die gestalte. Ja. Ken jij een prof die zo breed is, zo stoer? Weinigen. Nee, toch? Weinig. Renaat. Ai, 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 ai. Hier komt Gullix in de materiaalzone. Van de Deen Gullix strompelend. De Amerikaan hackt ook à la limite schuivend. Hier is dan Iserbiet. Hij gaat nog eens wisselen. Want hij gaat zo wijd. Nee, hij wil niet wisselen. En dan toch nog door de materiaalzone. Hij gaat alles uit de kast moeten halen om nog een medaille te veroveren. Ja, het valt allemaal tegen. Hè? Mm-hmm. Als het één keer begint. En wat heeft hij een fantastische inhaalrace voor elkaar gekregen. Zoveel karakter getoond. En dan wellicht, ja... En toch is het nog niet voorbij. Nee. Toch is het niet voorbij. Ook al is die materiaalpost daar zo moeilijk voor de renners. Iserbiet zat er bijna in. Hij wou er niet in. Moet alles doen om daar toch niet in te sukkelen. Aan die vertraagde weergave hebben we niet zoveel. We zouden nu heel graag de strijd willen zien waar die namelijk nog is. Voor de plaatsen 2, 3 en 4. Hij kijkt om.
zal nu toch wel wat beginnen te voelen van vermoeidheid. Dat kan niet anders. Na het einde van die 40 minuten, Gulings die dacht van oei, ik ben die zilveren medaille kwijt. En nu krijg ik die plots weer in de schoot geworpen. Ik kan die nog verdedigen. Dan komt Hecht, daar is Iserbiet ook al. Daar is hij. Wat een vechtlust. Prijs van de strijdlust mocht hier gegeven worden. Ja, daar is geen twijfel over. Ja, die heeft hij. En vlug erover, jongen. Vlug erover. Niet nadenken, niet aarzelen. Hoe ver is het nog? Nog lang. Nog zeer lang. Het is nog een halve ronde. Heeft nog tijd zat. Goed. Zij, Rudy de Bie, hij moet vooral kalm blijven. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. En vandaag, hier vanochtend, in dit WK voor juniors, we zijn aan de 20e editie toe, in de nieuwe tijdrekening zou ik maar zeggen, hebben we eigenlijk vastgesteld dat je ook moet kalm blijven in de entourage. Ja, dat is eigenlijk een goede eigenschap, als je dat kunt. Er zijn er daarbij die minder goed slapen dan de renner zelf, heb ik de indruk. Ja, en stress veroorzaken in de materiaalpost en herrie schoppen. Ja, pakken! Wauw, flitsend onderdoor. Amerikaan weer eraan voor de moeite. Proper gedaan. En nog eens heel even. En een slippertje van de man die onder druk staat. Amerikaan die weer teruggaat. Op wat is dit een mooie strijd, meneer de regisseur. Ja. Ik bid je, ik smeek je, blijf hierbij. Want het interesseert ons. Hij heeft het onder de knie. Ook de regisseur nu. Daar wordt hij wat in de tang gezet. Ja. Hij moet zijn moment nu uitkiezen. En is het dat? Gaat daar nu binnendoor. Is nu weer goed voor zilver. Ja, hij was wel op de moeilijkste plek om het te doen. Maar hij heeft geen keus. Want het komt alsmaar korter. Ja, Gulik staat te voet. Die is kwijt. Er weer op. Hecht probeert mee te gaan. Niet te dicht op dat wiel, meneer de Amerikaan. Je weet maar nooit. Ja, mooie strijd toch nog. Ja. Die medaille die we zo gewoon zijn. Vorig jaar haalden we er 7, hè. Hier komt dat kleine hellinkje. Waar dat de anderen daar straks wel eens Hecht kijkt al om. Die kijkt al om. Die zit al te denken aan brons. Maar hij is wel boven. Is krampachtig, maar hij trekt en hij sleurt en hij gaat er wel helemaal boven overheen. Hij heeft een lengte. Steekt zijn voetje uit. Lange afdaling nu en dan nog een paar verraderlijke bochten. Hij gaat met zijn kleine gestalte goed door. Die bocht komt er nu vooral op aan. Geen foutjes meer te maken. Hij is wel sterk. Hoho. Tuurlijk is hij sterk, anders had hij geen 19 op 20. Daar komt hij al zo zoetjes aan naar de finale zone. Hij is beneden, rijdt de materiaalpost voorbij. Voor hem is het nog 200 meter. Hier is de aankomst. En daar is de niet eens helemaal verrassende winnaar. Hè? Al had je wel een topfavoriet uit België, met name Iserbiet. Maar zijn naam ging hier steeds luider klinken. Ja, en heeft een boom van een tweede ronde neergezet. Een dijk van een tweede ronde. Hij heeft ze met andere woorden, met zijn lichaamsgestalte, allemaal verpletterd. Hij heeft veel van moeder natuur meegekregen en heeft daar optimaal gebruik van gemaakt. De wereldkampioen in het mountainbiken wordt ook wereldkampioen in de cyclocross. Hier komt hij. Nog eens even kijken naar die naam. Simon Andreassen. Een Deen. Ah, Willy. Ja. Met glans. Met glans. Met grootste onderscheiding op zijn beurt. En halen we dan toch nog zilver waar we recht op hebben? Het is zover. Het is zover. Hij heeft alles afgeschud. Je behalve kan, die ene. Je kan mikken vol op de maan en er dan net naast schieten. Maar dan toch nog zilver pakken. Hè? En daar wordt nog een flinke strijd geleverd voor brons. Gulings geeft niet af. Iserbiet. Ah, de Amerikaan gaat daar in de fout. Heeft daar een probleempje. En Iserbiet is binnen. Hij haalt wel een zilveren medaille. We zien de Nederlander nog wel sprinten. Ik meen dat de man van Babikov het onder controle heeft. Inderdaad, zilveren plaats. Tweede plaats voor hem. En Gulings is derde. En Hecht is de ongelukkige. Hij is vierde. Ja, ik begrijp het. Dat hij ontgoocheld is. Die gaat vloeken, ja. Schakelprobleem. Dan moeten we weer naar Nederland met Thijs Wolsink. Voor plaats 5. Nederland doet het goed over de hele lijn. Gaat ook nog een derde man in de top 10 neerzetten. Er wordt ook een soort van landenrangschikking opgemaakt. Die zal dus wel naar Nederland gaan. Vorig jaar ging die uiteraard naar de Belgen. Daar zien we een Italiaan voor de binnenkomen. Is dat Sala? Dat is Sala.
Sala met een sprintje voor plaats 6. En die haalt ook plaats 6. En hier zien we nog een Nederlander binnenkomen. Dorigoni is hier ook binnengekomen. Dat zijn Van der Heijden en Dorigoni op 7 en 8. En dan de eerste Fransman op plaats 9. Dat is Eddy Fijn. Ik hoop dat ik dat allemaal snel en goed gezien heb. En Jarne Driessen komt hier nu binnen op plaats 10. Ik denk hier inderdaad Jarne Driessen gezien te hebben. Ja, dat is de man uit Lille. Die wordt de tweede Belg op een 10e plaats. Maar dat is toch al op ruime achterstand op 1.35. En hier is 14e van Ter Stegen. De man die tweede werd in hoge rijden. En dan rollen ze één voor één binnen met de Haley, met de Canal. Die ook al betere dagen gehad heeft. Hier in de verte nog jumpen. Smarzaro uit Italië met de bek ver open. Veel van die jongens, daar ga je nooit nog wat van horen. Dat is ook zo in de cross. En dan Gascoigne die binnenloopt. Nog een Amerikaan. Krijgen we de naam. Dat is meneer Fix. En daar komt in de verte Jappe Jaspers binnen. Die heeft ook zijn deel van de pech gekend. Pourmo is ondertussen 18e geworden aan de Spanjaard Alberdi. Dan Jacobs pas 19e. Dan Kort, de Duitser, en Jaspers is 21ste, dan denk ik dat we het allerbelangrijkste gezegd hebben. We hebben een hele fraaie strijd gezien voor plek 2. Met Iserbiet, die het ondanks heel veel pech en ellende en de ene bandenwissel na de andere toch nog voor elkaar krijgt om tweede te worden. Maar hij kwam voor goud. Lander Looks moet er nog aankomen. En Han de Vos uit Scherpenheuvel. Hier zien we Lander Looks uit Bertem. En die komt hier binnen op plaats 24. Of, ja, 24. Dus het is nog wachten uit, op Han de Vos. En Alessio Doren, ja, die moet er ook nog aankomen. Die zat op plaats 30 daaromtrent. En ik zie daar een blauw hemd sprinten. Dat is Alessio Doren met het nummer 6. En haalt hij daar nog een top 30? Ja, ja, dat gaat hij doen. Ik denk dat hij 28ste wordt. Dekker valt tegen. 27 Doren, 28 Dekker. Omdat hij een paar goede resultaten bijeenreed de voorbije weken. En vooral in de wedstrijden bij ons. Die je haast moet betwist hebben om hier een goede notering neer te zetten. Al hebben we Andreassen niet zo vaak bij ons aan het werk gezien. Geel komt binnen. Borguslavski, Waters, Vodjir, Tsjechen. Ze zijn er niet aan de pas gekomen, Paul, voor eigen volk. Nee, en dat is vrij raar, zelfs uniek. Want die scoren altijd wel op het laagste niveau bij de juniors dan in hun eigen land. Maar Tsjech op plaats 38, heel, heel ver. Hier zien we nog Charmich, dat is een Pool, die wordt in extremis nog voorbijgereden. Krap, de Zwitser was het, die op plaats 41 binnengekomen is. Ik denk dat ze alle 70 gaan tonen. Ja, en allemaal nog die inzet, die verbetenheid om dat plaatsje ja, dat is mooi, zo ver in het pak. Dat is mooi. Ja. Uit Canada, Ene Evans. Nog een Zweed. Mobis, een Duitser. Jelinek, de Tsjechen ver. Weliswaar samen in blok geëindigd, maar ver. Komt daar dan de Vos binnen? Dat moet Han de Vos zijn op een 49ste plaats. Ook hij zal wellicht onderweg tegenslag gehad hebben. Daar gaan we toch vanuit. Ja, het is er echt ingegooid worden. Hè? Eerste koers van al de WK's dat op het programma staan. Heb je één andere junior dit zien doen? Ja, maar met heel veel, met veel minder bravoure. In de achtergrond heb ik een paar mannen wat show zien verkopen, maar niet op dit niveau. Ik zou haast zeggen, hij doet het bijna op zijn biekjes. Ja, dat was er overrijden, dus maar ja, je kunt ze niet kwalijk nemen. Het is een beetje een vergelijkbare positie hè, op het parcours. Hè? Hoger, ik denk aan Pontchâteau, 1989, waar Danny De Bie op zijn eigen rijden wijze, zijn techniek, die balk nam, die lag ook in een helling. Ja, en dat heeft hem toch wel vruchten opgeleverd. En dat zal ook voor elke categorie wel zo zijn. Ook bij de profs, bij de belofte misschien iets minder, maar bij de profs in ieder geval, wie dat daar kan overspringen, heeft een mooi voordeel. Ik ga niet zeggen gigantisch, want het is niet dat het zo zwaar is daarachter, maar het is wel stijl. Je moet er opspringen en van de eerste klik terug in je pedaal geraken. Hier heb je Eli Iserbiet, die later, als hij doorgegroeid is als belofte en als prof,
zal zeggen van ik heb daar toch tenminste laten zien dat ik een ijzeren wil karakter heb. Mm-hmm. Ik heb een heel leuk nietje van Erik Dekker. Erik Dekker. De Jens, dat is mijn neefje. Ah. Zoon van mijn broer Dick. Ik weet dat Erik Dekker nu nog wedstrijd na wedstrijd wint. Doet mee aan een strandrace of aan een mountainbike race en wint. En die papa van die Dekker, die heeft dan... Profcontract tekenen, Erik. In Spanje gereden bij Orbea. De uitslag. Andreassen uit Denemarken op 1. Edi Iserbiet op 2. Gulix op 3. Hecht op 4. Wolsink 5. Sala 6. Van der Heijden 7. Dat is de derde Nederlander. Dan gaat het snel. Wie hadden we daar nog? Op 9. Fijn, zeker. Ja, Eddy Fien, een Fransman. En dan Driessen, de tweede Belg op plaats 10. Dan Van der Stegen, Helikanaal. En dan gaat het heel, heel snel. We pikken de Belgen eruit. Jappe Jaspers op 21. Lanterloks op 24. En Alessio Doren, net na het neefje van Erik Dekker, op plaats 28. Dik 40, 41 minuten spanning. En het zit erop. Zo gaat dat met juniores. Ja. Dat was al binnen de kortste keren spanningtroef. Na wat we gezien hebben, kunnen we onmogelijk zeggen dat we verschrikkelijk ontgoocheld zijn. Natuurlijk hadden we de topfavoriet. Simon, congratulations. Maar hier tegenop door een fantastic ride. Thank you very much. It was just great. All the race was perfect. You were leading very early in the race. How did you do that? Yes, I had a very good start, starting from the second row, and then in the first downhill, I moved up in second place, and then I just want to be in the first position in the technical parts. So I made no mistakes, and then I just opened up a little gap, and then I just ride safe, and the gap just gets bigger, and yeah, it was amazing. Were you aware of what was going on behind for the second and the third place, the real battle? No, not really. I could only hear the speaking, but I know they were not coming closer to me, so I was just riding my own race and try to focus on myself. Did you like the conditions, the weather conditions with a very stiff ground? Yes, very much. I think it was more technical that way, and I could use my technique from the mountain bike, and it was perfect. And that's a great day for Denmark. Yes, it is. I'm very happy. Thank you very much. Congratulations. Dat hij gelukkig is. Het is een zeer grote dag voor Denemarken. Hij reed naar eigen mening de perfecte race. Een goede start van op de tweede rij. In een afdaling schoof hij op. En dan wilde hij vooral voor de technische zone op kop zitten. Daar wilde hij geen fouten maken. Kwam aan de leiding. Sloeg een kleine press. En van zodra hij dat verschil gemaakt had, zei hij, onderhield ik mijn tempo en speelde ik op veilig. Straffe kerel dat hij dat zo allemaal durft uit te drukken. Maar heeft het wel klaargemaakt. En zei van, ik reed vooral mijn eigen wedstrijd en wat de indeling betreft ging ik vooral voort op wat de omroeper vertelde. Op die manier lichtte hij of werd hij ingelicht over zijn voorsprong. Ja, Pinter, ook al klinkt het wel enorm hard, maar je moet er wel aandacht aan besteden. Op grond van wat hij hier allemaal moeten klaren heeft, door dat gesukkel in de post, mag je wel zeggen dat de Iserbiet een grote motor heeft. Hè? Ja, het zou zeer spannend geweest zijn. Want als we de finale van Iserbiet dan bekijken, ja, dan had het wel heel anders kunnen uitdraaien. Maar de momenten dat hij in het wiel was, was niet echt bevredigend. Altijd gaatjes laten terugkomen, dat kun je gewoon niet volhouden. Ja. Je weet hoe dat gaat. Topfavoriet en dan is er zoiets in je achterhoofd. Misschien word ik wel wereldkampioen in alle categorieën. En er zijn er niet te veel die dat kunnen zeggen. Hè? Een Simonek, een Albert, een Boom, Pauwels misschien straks. Hè? Ja. Er zijn er op dit ogenblik maar 3, als ik ze zo snel voor de geest haal. En zo'n jongen die eergierig is, denkt daaraan, daar ben ik zeker van. En zijn laatste kans bij de juniors is weg. En dat hij gelijk heeft ook. Hè. Zo door het seizoen heen gewalst. Op zijn manier overal winst.
Zie je nu naar de ranking, de UCI-ranking, de wereldbekerklassement, de startorde. Overal stonden eentjes en dan loopt het hier vandaag fout. Ja. Deels door het parcours. Maar dat is Cross. Uit Nederland op een derde plaats. Ik heb de indruk dat hij nu al ontroerd is. Max Gulix. Daar staat de voorzitter van de Belgische Wielerbond, Tom van Damme. En die mag dan de zilveren medaille gaan overhandigen aan zijn landgenoot. Samen met Laurens Zweek, onze grootste hoop op goud. Maar het wordt zilver. En op grond van de race kun je zeggen, heeft dat zilver gewonnen. Al zal hij denken, nee, het goud verloren. Ik hoop dat het dak groot genoeg is, want het is een bonk van een vent. Hier is hij. Ja. Simon Andreas. Het is niet Andersen, het is Andreas. Aan hem de wereldkampioenentrui. Hij heeft dus al een kleine verzameling. Europees kampioen mountainbike. Wereldkampioen mountainbike. De haren netjes in de plooi. En dan deze glimmende trui er nog bovenop. Ja, heeft een toekomst. En dan gaan we luisteren naar de nationale hymne Denemarken. En Paul heeft die ingestudeerd en gaat die voor u meezingen. Ladies and gentlemen, may we have your attention now for the national anthem of Denmark. Dámy a pánové, nyní žádáme o vaši plnou pozornost, protože zazní státní hymna Dánska na počest vítěze. Zilver dus voor Eli Isebiet uit Bavikhoven en niet de verwachte of verhoopte gouden medaille. Maar goed, het is een hele mooie prijs. Bij mij om daar even over na te praten, Erwin Vervecke. Erwin, je hebt de wedstrijd gezien. Jouw mening erover? Ja, het is natuurlijk altijd heel moeilijk om te starten als topfavoriet. Zeker op een parcours zoals dit, dat er toch heel technisch is. Dan tegen een wereldkampioen mountainbike die uiteraard al bewezen heeft dan toch ook een heel grote motor te hebben. Ik ken hem natuurlijk niet heel goed en zeker de juniorcategorie volg ik niet van nabij, maar reed de perfecte lijnen en Iserbeet die dan toch af en toe een foutje maakte, ja, dan is het en dan op een bepaald moment onder druk komt. Hè. Hij reed natuurlijk een heel aantal ronden met de verkeerde banden rond Iserbeet. In hoeverre kan dat hem de kans op de wereldtitel gekost hebben? Ja, dit zijn het soort parcours waar het parcours tijdens de wedstrijd nog heel veel kan veranderen. Maar normaal gezien zou je dat toch voor de wedstrijd moeten gezien hebben, met welke soort banden. De eerste tweede ronde al wisselen. Ik heb hem vaak zien binnenrijden. Ik weet niet of het met materiaalpech was of echt om te wisselen, maar ideaal is dat natuurlijk niet. Kunnen we hier iets uit leren voor de andere wedstrijden? Dat een WK altijd een heel speciale koers is, dat de topfavoriet niet bij voorbaat altijd gewonnen is en elke koers moet gereden worden. Andreasse, die Deen, wereldkampioen mountainbiken ook, wat raad jij die jongen aan?
Ja, van zover te doen natuurlijk. Als je wereldkampioen en mountainbike en cross, dan kan je veel. Het zou mooi zijn als zo'n jongen in de cross kan blijven. Of een combinatie cross-mountainbike. Ja, we zullen zien. Maar dat is dikwijls ook het soort renners dat na een verloop van tijd naar de weg gaat kiezen. Dus ja, een beetje afwachten. Nog één vraagje over de volgende wedstrijd van de dag. De vrouwen, wat verwacht je daar? Wat kan ze aan de kant? Ja, Sanne kan op dit soort parcoursen, is ook vrij technisch, durft veel, kan wel zeker ja, voor het podium gaan. En podium, dan kan het ook de overwinning. Normaal gezien is Marianne Vos altijd outstanding, maar ja, met die blessure is het een beetje afwachten. Dus waarom niet? Het kan allemaal. Dank je voor je analyse. Erwin, we maken een afspraak met de kijker zo meteen. Om half twee, vanaf half twee zijn we er opnieuw met het WK veldrijden bij de vrouwen. Sanne kan die dat opnemen, dus tegen Vos en Co. En dan moeten we afwachten wat dat gaat geven. We zijn er dus na afloop van het journaal opnieuw bij Sporza op 1 met het WK bij de vrouwen. Tot dan. Het crossplezier zit erop, maar het kijkplezier daarom nog niet. Sporza.